Ja, iedereen die kent het programma denk ik wel van Boer zoekt vrouw. Hè? Dat is wel een heel populair programma. Maar daar gaat het Joert net over. Het gaat Joert wel over Boef zoekt boer. Want op 11 april is er in de Nijenwarwing wat een bijeenkomst, Boer zoekt boef. En deze informatiebijeenkomst is voor ondernemers in het boerengebied over ondermijnende criminaliteit. En hier in de studio hebben we Rini ten Grotenhuis. Rini die is adviseur bij de provincie Friesland. En Rini, kist u de harkers uitlezen waarom deze bijeenkomst organiseren wordt? Ja, dat kan ik zeker. Mijn Fries is net best genoeg om Fries te praten. Dus ik stap nu over in het Nederlands. Ik ben adviseur bij Platform Veilig Ondernemen. Dat is voor Friesland, Groningen en Drenthe. En ik zit zelf voornamelijk inderdaad in Friesland. En wij proberen inderdaad ondernemers weerbaar te maken tegen criminaliteit. Dat doen we het liefst inderdaad op de manier preventief. Voorkomen is beter dan de schade herstellen. En wij richten ons heel erg op samenwerking. En dan ook samenwerking tussen ondernemers en publieke organisaties. Zoals een gemeente, een politie, een brandweer en andere organisaties. Nou, en dat komt eigenlijk ook terug in dat programma van Boef zoekt boer. We doen het hier al een paar jaar in Noordoost-Friesland en Dantemadiel. Dat is ook met een eerste bijeenkomst begonnen. En wij werken inderdaad ook nauw samen met ondernemers uit de agrarische omgeving. Ook met ondernemers uit kleinere ondernemersverenigingen uit wat kleinere dorpen. En waarom doen we dat? Die crimineel die is op zoek naar het buitengebied, naar de boer, maar ook naar andere ondernemers of naar ruimte in het buitengebied. En daar hebben we uiteindelijk last van. Je ziet het niet altijd, maar uiteindelijk hebben we er last van. En dat willen we voorkomen. En met dat programma op 11 april willen we nog weer opnieuw uitleggen van wat is het? Dus waar moet je op letten? En wat kun je er dan vervolgens mee doen? Dus dat is inderdaad Boef zoekt boer op 11 april. En dus zei het van, wie had er last van? En waar ben wie? En wat voor last hebben we er dan van? Ja, wij als, en ik woon hier zelf ook in de provincie. Wij als inwoner, wij als ondernemer hebben er uiteindelijk last van. Je loopt uiteindelijk altijd schade op. Nou, en de gemeenschap betaalt dat soort schade. Maar criminelen zijn niet ontziend. We hebben het ook over criminaliteit drugsgerelateerd. Dus dat is niet alleen maar handel in drugs. Maar dat kan ook het produceren van hennep. Het produceren van pillen. Het faciliteren van materiaal. Het afvoeren van materiaal. En dat gaat niet op de manier zoals je inderdaad in het bedrijfsleven ziet. Dat dat op een legale manier wordt afgevoerd. Nee, dat wordt misschien wel gewoon gedumpt. En het zal maar net bij jou op jouw erf of op jouw reet of de inrit worden gedumpt. Dan moet dat wel weer weg. Nou, dat is schade, nevenschade, die op de ondernemer terechtkomt. En als dat niet op de ondernemer verhaald kan worden, dan wordt dat op de gemeenschap verhaald. En dan praat ik nog niet eens over ronselpraktijken. Vaak worden jongeren meegenomen in het halen en brengen van spullen. Vaak zie je een connectie tussen drugsgerelateerde criminaliteit en cybercriminaliteit. Waar bijvoorbeeld ook mensen voor geronseld worden. Die hun pasje moeten afstaan. Die hun bankrekening tijdelijk ter beschikking stellen. Het kan inderdaad allemaal in elkaar grijpen. Je verwacht het niet. Je ziet het niet. Maar er zit inderdaad een hele keten achter waarvan je denkt, oh, was dat het? Ja. Nou, en dat is dus denk ik ook wel gebleken met die boerderij in Wanswerd die een paar jaar geleden is is opgerold. Onlangs inderdaad bij Dokkum weer een situatie. Nou, en daar gaan we inderdaad ook met de mensen over in gesprek van hoe komt dat nou? Hoe kwam dat nou inderdaad aan het licht? Wat kun je inderdaad misschien de volgende keer al wel zien? Wanneer zou je inderdaad aan de bel mogen trekken? En want dat doen we eigenlijk hier met z'n allen ook nog heel weinig in Noord-Nederland. Zeggen van, ik dacht het al wel, maar niemand doet er eigenlijk wat mee. Nee. Even zwart-wit gesteld, ja. En het is denk ik, nee, dit is iets van de laatste tijd. Klopt. Hè? En dan komt er dus een crimineel, zeg maar. Die gaat naar zijn boer daar. Hoe kan dat zo'n boer zich
oorhel je lid? Want is dat dan naïviteit? Of is dat dan dat het denkt van, nou, ik krijg daar een geld voor? Of, want ik kan me voorstellen dat is wel... Ja. Of we zich onder druk zet. Ja, nou, het kan inderdaad, wat jij nu eigenlijk als voorbeeld stelt, dat kan inderdaad allebei. En naïviteit, dat klinkt meteen gewoon heel negatief. Want mensen denken, nou, van, ja, dat heb ik gelijk wel door. Maar het zijn niet, een crimineel is ook een zakenman. Dus er komt inderdaad iemand bij jou waarvan je denkt, oh, die doet mij een goed aanbod. Nou, daar wil ik dan nog wel eens even over nadenken. Dus dat kan inderdaad op een hele rustige, prettige manier. Je moet je op een gegeven moment, als je bedragen hoort, dat je denkt, het is mooi om waar te zijn, misschien eens een keer achter de oren krabben. Maar goed, op die manier kan het wel ingezet worden. Maar het kan inderdaad ook, als ze echt iets willen, dat ze inderdaad een andere zwakke plek van je zoeken en je inderdaad onder druk zetten van je werkt maar mee. Of als je een keer ja hebt gezegd en je denkt, doe ik het 1 keer, dat je onder druk gezet wordt van, joh, wat dacht je nou? Dat je er nu bij weg kon komen. Je zit er inderdaad nu in en moeten wij je dan aangeven? Of, ook inderdaad de voorbeelden van, ik weet waar je kinderen naar school gaan. Ja. En nou, dat is toch echt vreselijk. Ja. Dat komt wel inderdaad aan de orde. En dan zit je er inderdaad echt wel tot kop en oren in. En dan is het voor iemand wel heel moeilijk om eruit te stappen. Ja, dat snap ik. Ja. En is daar dan een begeleiding voor om die mensen... dat het ophoudt. Nou, eigenlijk is de omgeving een hele sterke partner. Ja. Want als jij als omgeving denkt van, nou, wat er bij de buren gebeurt, nou, ik weet niet, het klopt niet, maar we hebben een gouden neiging, ach, nou ja, laat maar. En vanaf nu moeten we eigenlijk inderdaad zeggen, nou, niet laat maar. Ik weet niet wat het is. Ik weet ook niet zo goed wat ik ermee moet. Maar dat ga ik inderdaad nu navragen. En als je het niet wilt navragen bij je buren, bij je partners, bij een gemeente of bij een politie, ga dan naar Meldmisdaad Anoniem. Maar niks doen is eigenlijk inderdaad nu geen optie meer. Want misschien laat ook iemand van jouw buren wel steken vallen, omdat hij eigenlijk indirect een hulpvraag stelt. Dat hij er wel uit wil komen, maar het zelf niet meer durft. Dus de omgeving is eigenlijk een hele sterke partner om criminaliteit uit die omgevingen te weren. En natuurlijk moeten de handhavers en de politie inderdaad ook hun werk doen. Maar die kunnen ook niet overal tegelijk zijn. Nee. En als ze het niet horen en niet weten, dan kun je ook niet verwachten dat ze inderdaad dan op het juiste moment op de juiste plek staan. Dus help elkaar en praat er met elkaar over. Maak het wel bespreekbaar in plaats van, nou, ik doe maar net of het er niet is. Dat kan niet meer. Nee, we moeten het er echt met elkaar over blijven hebben. Ja. En daarom is dit nou, ik bedoel, deze jongen, om mensen daar attent op te maken. Klopt. We hebben wat presentaties, maar we hebben ook mogelijkheid voor de mensen om inderdaad ook echt gewoon in gesprek te gaan. Er is ook ruimte, om met de politie, met handhaving, met ons, met gemeenten, met anderen, ook inderdaad gewoon zelf in gesprek te gaan. Dus je hoeft niet alleen maar te luisteren. Nee. En we hebben een heel verrassend programma. Dat zeg ik, want burgemeester Haga en Kramer die iepen het. En acteur Steven de Jong die zal de jongen lieden. Dus hartstikke leuk. Mensen kunnen daar komen allemaal. Ja, ze kunnen allemaal langskomen. Vrijdagavond, Nijwarf. Neem je partner mee, want het mag ook leuk zijn. Dus het mag ook best wel een fijne avond worden. Nog wat, we hebben een leuk programma, dus welkom. Ja. Okay. Nou, hartstikke bedankt Rini dat je hier in de studio komen worden. Graag gedaan. Een mooie uitlijn al heren. En wens ik die nog een hele fijne zaterdag. Ja, dankjewel. Ja. Graag gedaan. Oké.